Er is een groot tekort aan ambachtelijke slagers in Nederland. Woensdag gehaktdag, hè, Maaike? Toepasselijk onderwerp vandaag. Als je dacht dat die slagers zich zitten te vervelen, nu al die vega-varianten in opmars zijn, denk het niet, ze hebben het knetterdruk zelfs. En dat is dan vooral omdat er geen goede, jonge mensen meer aan het slagersambt beginnen. Het vak is volgens slager William Boekhorst uit Westervoort niet sexy genoeg. Hij kampt dan ook met grote personeelstekorten en moet noodgedwongen 2 dagen in de week extra dicht. Hoe krijg je jongeren nou weer naar dit slagersvak zonder ze een worst voor te houden natuurlijk? Het valt niet mee. We hebben hier de omgedraaide wereld. We hebben veel klanten, veel werk. Maar geen handjes waar we dat mee kunnen volbrengen. We kunnen het zelf ook niet vol blijven houden. En daardoor hebben we besloten om te kiezen voor de veilige kant. En daarin hebben we gekozen voor 2 dagen sluiting. We herkennen dat probleem. We zien dat bij meer leden in de branche. Niet elke ondernemer heeft een opvolger. Dus wat te doen met je levenswerk? Eeuwig zonde als het ambacht dreigt te verdwijnen. En daarom maken wij het slagersvak zichtbaar, zodat meer mensen ermee in aanraking komen. Ik denk dat er een vooroordeel is naar hoe mensen kijken naar een slagerij. Dan zie je geen bloedbad. Het is gewoon een heel creatief vak. Een slager is meer dan een slagerij. Het is eigenlijk steeds meer een lekkere eetwinkel. En dus ook mensen uit de horeca zouden heel goed kunnen functioneren in een slagerij. Ja, woensdag gehaktdag, ook bij u? Soms wel, soms niet. Maar ik ben bij de opleiding van slagers geweest in de tijd. Nou, dat is echt buitengewoon professioneel. Het is inmiddels bijna een traiteur, een goede slagerszaak. Maar niet sexy. Ja, weet je, dan denk ik echt, is dat wat telt? Het is een ambacht, je maakt heerlijke spullen. Wat is een feestje zonder een lekker stukje vlees, zeg ik dan op mijn beurt. Dus ik zou tegen alle jongens zeggen, ja, dat is het natuurlijk overal handen tekort. En blijkbaar kiezen ze voor andere ja, maar dat is echt iets van de komende jaren. Dus we zullen echt heel veel werk op andere manieren moeten gaan organiseren. Want op allerlei plekken in de samenleving zijn er te weinig mensen die het werk willen gaan doen. Dus we zullen dingen op een andere manier moeten gaan organiseren. Maar als je overweegt om het te doen, maar iets houdt je tegen, ga eens praten met de branchevereniging. Want het opleidingsgebeuren is buitengewoon professioneel en gewoon ontzettend goed. Dan ben ik nog benieuwd naar het weer, Frank. Keert de zomer nog weer echt? Nou, ik vond gisteren eigenlijk ook heel...